Goedenavond, van harte welkom bij een nieuwe uitzending van het Alzheimer Café Venray. Ik ben Nicole Wijnhoven, naast mij staat Catherine Meinster en samen zijn wij de gespreksleider van vanavond. En het onderwerp van vanavond is: welke uitjes kun je doen met je partner of met een ouder met dementie? En nu dachten we, bij de voorbereiding hiervan, nou kunnen we natuurlijk een hele opsomming gaan geven van wat je allemaal kan gaan doen. Maar het is veel leuker om dat een beetje leuk uit te beelden en om daar wat bij te kunnen vertellen. En daarom hebben wij vanavond een hele bijzondere gast die zich bijzonder mooi ook heeft aangekleed. Dat is Annemieke de Haas van Museum de Locht. Welkom Annemieke. Dankjewel. Welkom. Ja, dankjewel. Annemieke, jij bent van Museum de Locht. Ja, vertel eens, dat is hier in de buurt, begrijp ik. Ja, het is in Melderslo. Het is een openluchtmuseum. En we proberen eigenlijk het te laten zien hoe het leven was in, nou laten we zeggen van 1850. Nou, niet tot nu, maar tot 1950 is het meeste wel. Maar probeer het een beetje door te trekken naar nu natuurlijk wel. Want jongeren moeten ook een beetje begrijpen dat wat wij vroeger in zo'n tobbe deden, dat je dat nu in de wasmachine doet. En we willen laten zien hoe ze vroeger leefden, hoe ze vroeger voor een eten zorgden, waar kwam de kleding vandaan, hoe leefden onze dieren en waar kwam de oogst vandaan. Dus dat is een beetje wat we doen. En dat doen we dat kan je zowel in gebouwen zien, dus we hebben een oude boerderij staan, we hebben een oud bakhuisje staan en een kapel staan. Maar er zijn ook ambachtslieden en we hebben soms wat grotere festijnen. Rondom een middeleeuws weekend bijvoorbeeld binnenkort begin juli. Dus, ja. Klinkt leuk. Ja. Veel te zien. Ja, heel veel te zien ook inderdaad. Te doen voor mensen? Ja, er is ook te doen. Sowieso, wat heel leuk is dat elke zondag is er een veiling. We kweken namelijk zelf onze groentes. Want we hebben een groot kassensysteem. En die groentes veilen we. Dus kan je zelf bepalen wat de prijs is. En wat betekent het als je te laag gaat zitten? Wat doen we dan met de groentes? En is dat dan ook echt met zo'n ouderwetse klok? Dat je dan... Ja, serieus, met een echte klok. En dan is het ook heel spannend. En ik moet altijd lachen, want er zijn 2 soorten veilingen. De een is of kinderen. En die dan helemaal de winkel leegkopen en de portemonnee van opa en oma legen. Of er zijn ineens hele slimme moeders met name die denken van... hier kan ik goedkoop koolrabi kopen. Ja. Mooi. Ja. Nou zie ik al gewoon wat attributen staan. Ja. Wil je daar al iets over vertellen? Of wil je gewoon iets vertellen van hoe oudere mensen daar binnen kunnen komen? Hebben jullie hulpmiddelen en dergelijke? Nou, daar kan ik eerst wel even wat over vertellen. Dan loop ik even naar de dia's toe, want ik heb namelijk daar een dia over. Oké. Helemaal... Het leuke is dat Annemieke ook echt op klompen loopt. Hè? Je hoort ook echt klomp, klomp, klomp. Ja. We hebben best een groot museum. En ik kan me voorstellen dat sommige mensen het een lange afstand vinden om helemaal naar achteren te lopen. Daarom hebben we rolstoelen staan bij de ingang 3 rolstoelen. Er zijn rollators. In het hoofdgebouw hebben we ook een invalide toilet. Het meeste is allemaal begane grond. Maar het is wel zo dat er is 1 verdieping naar een tijdelijke tentoonstelling. Die is boven, maar daar hebben we wel een invalide lift. Het is wel een wat oudere, die staat daar linksonder. Deze. En ja, precies die. Nou, in het hoofdgebouw hebben we invalide toilet. Het enige waar ik eigenlijk wel even een beetje voor wil waarschuwen is... als het slecht weer is... laat ik zo zeggen, als het mooi weer is, dan zou ik als u in het restaurant wil zitten, eerder buiten gaan zitten. Want het is een hele vervelende, galmende akoestiek. En mensen die er gevoelig voor zijn, zou ik echt aanraden, ga naar buiten toe. Want dat is gewoon wat prettiger. En dat is ook overkapt of zo? Of nee, maar er zijn wel hele grote, van die grote parasols. Dus je hoeft niet te gaan zitten bakken in de zon. Dus geen Ibiza bij ons. Dus dat... dus dat hebben wij aan voorzieningen. Ja. En dan heb ik nog een vraag. Ik kan me voorstellen dat er veel oudere mensen kunnen komen. Is het ook verstandig om zo'n rolstoel of rollator ook al te huren? Of in ieder geval dat daar rekening mee gehouden wordt? Dat je het kunt reserveren als het ware? Nou, weet je, dat is iets waar we eigenlijk helemaal niet bij stilstaan. Ik moet heel eerlijk zeggen, ze staan er ook altijd. Ja. Ik struikel er altijd over. Maar je kan natuurlijk wel het museum bellen en even doorgeven
van, goh, ik wil komen en zou u alvast een rolstoel voor mij... Dat is op zich wel heel erg fijn. Toevallig heb ik namelijk net laatst gezien dat er iemand naar achter werd gereden. En toen kwamen ze erachter dat de banden leeg waren. Dus het is eigenlijk niet zo heel erg raar als u even belt. Ja. Wat ik wel ook nog even bij wil zeggen is dat, want dat is, het is een beetje een rare opening, maar toch, het hoort er wel bij, een beetje bij deze. We hebben voor de begeleiders een gereduceerd tarief. Dus u betaalt gewoon zelf het normale tarief, de begeleider betaalt het kindkaartje. Dat is een helft gereduceerd. Dus nou, dan gaan we meteen vragen, wat zijn de kosten dan? Want dat is natuurlijk wel heel interessant. Voor de kinderen. Ja, voor de kinderen. Oké, nou dan kijk ik even op mijn spiekbriefje. Voor de kinderen is €4,50, maar dat is 50%. Dus dan zijn volwassenen €9. Er is 1 uitzondering op. Als we een bijzondere themadag hebben, zoals dat middeleeuws weekend, dan vragen we een klein beetje meer. Dan is het voor volwassenen €10,50 en voor de kinderen €5. Maar mensen die een museumjaarkaart hebben, die kunnen gratis naar binnen. En voor groepen is ook altijd reductie mogelijk. Maar ja, goed, dan kan je beter bellen. Dat vinden we wel heel fijn. Dus, Dan zei je net al iets, Annemieke, over bijvoorbeeld het geluid zeg maar, in het restaurantgedeelte. Hè? Dat voor sommige mensen misschien druk kan zijn of te prikkelend. En toen moest ik denken, misschien weet jij dat, Catherine. Want we hebben het natuurlijk niet alleen over de Locht. Hè? Mensen kunnen allerlei uitstapjes doen. Ik kan me voorstellen dat als je een uitstapje gaat doen met iemand met dementie, dat je met dat soort dingen rekening wil houden. Ja. Met wat voor dingen kun je eigenlijk rekening houden als je op stap gaat? Nou ja, weet je, de spanningswijdte van iemand, dus het energieniveau, laat ik het zo zeggen. Wat voor de een geldt als een dagje naar de Locht bijvoorbeeld, want daar kun je denk ik echt wel een dag doorbrengen. Hè, alles op je gemak bekijken. Bestaat voor een andere al een halve dag. Hè? Maar je moet vooral kijken naar de persoon die je voor je hebt. Kijk, de een die kan het heel goed aan om al die prikkels aan te kunnen en een ander heeft dat niet. Wat ik altijd zeg is van, je weet al bij voorbaat wat iemand leuk vindt. En als dat bijvoorbeeld de Locht is, want je hebt hele leuke attributen meegenomen ook, dan kun je daar heel wat mee vertellen. Maar misschien is het dan zelfs beter om nog een keertje terug te komen. Als je merkt dat die ander erg vermoeid raakt. En dat is belangrijk. Het is niet jouw of mijn idee van wat ik heb bij een dagje uit. Maar je moet vooral kijken naar de persoon die je voor hebt. Ja, nou las ik nog een hele leuke tip, vond ik wel een goeie. Als je dan een dagje weggaat en je gaat bijvoorbeeld naar zoiets, maak dan foto's, dan kun je er later samen nog van genieten. Dat vond ik eigenlijk zo'n makkelijke, leuke tip. Ja, en vooral ook met de persoon met dementie erop. Ja, precies. En ook met de mantelzorg, want dan kun je laten zien van, hé, wij zijn daar geweest. Ja. En vooral, net zoals Annemieke, zo een klederdracht. Welke klederdracht heb je trouwens? Nou, eigenlijk is dit meer sfeervol. Oh, sfeervol, oké. Ja. Het enige waarvan ik zeker wat weet is het kapje. Sommige mensen die herkennen het wel. Ik heb een wit kapje. En ik ben dus inderdaad ook geen weduwe. Want anders zou ik een zwart kapje hebben gedragen. Oké, dus dat is altijd zo'n item. Ja. Dus. Oké, mooi. Draagt dan iedereen die daar werkt zo'n mooie kleding? Nee, want ik heb deze gewoon snel uit de catacombe getrokken. Nee, het hangt er een beetje van af. We hebben, kijk, op zo'n themadag, dan is iedereen, binnenkort middeleeuws, dan is iedereen echt, dan willen we echt per se dat iedereen middeleeuws gekleed is. Bij de ambachtslieden hangt het er een beetje van af. Sommigen vinden dat wel heel erg leuk om dat te dragen. Maar de meesten die hebben een redelijk normale kledij aan. Er zijn wel op een paar plekken in het museum is bijvoorbeeld, er is wel een boerin die dus, een van onze boerinnen komt echt prachtig met zo'n grote poffert soms ook op het museum. Oh, wow. Ja, dat is wel heel leuk. En achter de middeleeuwse boerderij, daar op woensdagmiddag, lopen ze daar altijd in middeleeuwse kledij. Dus en misschien krijgen we binnenkort een schoolmeester ook. Oh, dat is heel leuk. Ja. En die loopt natuurlijk wel. Nou, ben jij een medewerker van de Locht? Ja. Heb je daar mensen op bepaalde punten staan? Supposten heet dat vaak? Ja. Nou, we hebben altijd 1 dagsuppost. Die wandelt door het museum heen. Daar kan je altijd vragen aan stellen.
Dus, en wat ik merk op rustige dagen, dan wandelt hij vaak met iemand mee. Want die beste man of vrouw is dan ook heel erg blij dat er eens een keertje iemand komt. En die wil graag wat vertellen. En daarnaast kun je altijd mensen die een ambacht uitoefenen vragen stellen. Dus dat is ook nog altijd mogelijk. Maar het is niet zo dat we een soort zaalwachten of gebouwwachten hebben. Nee, dat hebben we niet. Nee. En wat zijn dan de rustige tijden? Want je zei op rustige tijden. Kun je daar een indicatie van geven? Nou, dat willen we weten ja, natuurlijk. Dat vind ik heel lastig. Nee, serieus, dit vind ik echt een lastige vraag. Maar ik probeer hem een beetje te beantwoorden. Ik weet dat de vrijdag vaak een rustige dag is. Donderdag en vrijdag is vaak een rustige dag. Waarom het voor mij een lastige vraag is om te beantwoorden is omdat ik nog maar een jaar bij het museum werk. En ja, jullie weten, vorig jaar was corona. Dus toen waren er heel veel rustige dagen. Ja. Dus voor mij is het nu pas voor het eerst dat ik echt heel veel volk rond zie lopen. Maar donderdag is een rustige dag en dinsdag meestal eigenlijk ook wel, ja. Hey, en ik weet niet of bij jullie de kaartjes veel online gekocht worden. Nee, het kan. Je kan het doen. Want anders is het misschien als mensen denken, oh goh, ik zou daar wel heen willen gaan. Maar ja, ik ben eigenlijk wel benieuwd of het nou redelijk rustig is of dat het druk is. Kunnen ze eventjes bellen van hoe gaat het? Ja, nou we hebben echt een beheerder. En die kan, dat is echt heel akelig, die kan bijna op de man voorspellen van dit weekend komen er 314 man. En dat is echt heel eng, maar die heeft er een heel goed gevoel voor. Dus als je wil weten, wordt het een rustige of niet rustige dag, dan zou ik even bellen. En dan even naar de beheerder vragen, die weet dat. Ja. Nou is het dat je hier attributen hebt van, volgens mij de jaren 70, maar ook wat ouder. Kun je er wat over vertellen, Annemieke? Ik kan er wat over vertellen. Want dan hebben de mensen ook een beetje een indicatie van wat er allemaal te zien is. Zal ik de jaren 70 mee beginnen? Prima. Ga ik even de foto erbij zoeken. Ze doet de klomp al uit. Zie je dat? Leuk. Mooi. Gewoon mandenmaker. Oh, hier, de jaren 70. Ja, de vloer is hier heel erg glad, Catherine. Dus ik heel glij uit. Dan. Ja, verstandig. Ik ga hier uit. Ja. Nou, ik heb de jaren 70 tentoonstelling meegeholpen op te bouwen. En het is een hele leuke tentoonstelling. Want je hebt dus allemaal stijlkamers. En in een van die stijlkamers, dit is heel typisch jaren 70. Hè? Nou, dan kan je dus de fonduepan vinden. Dat was iets wat echt in die tijd helemaal opkwam. Kleine hapjes. Al die hapjes met prikkertjes ook, weet je wel. Van augurken op kaarsjes. Dat was toen helemaal in. Klopt. Dus de fonduepan heb ik meegenomen. En wat ik zelf ook een erg leuk ding vind is... de trommel van Brabantia. Ook moet de andere kant hebben. Er gaat hier al een kreet op, oh ja, zegt iedereen. Met een prachtige snijplank erin. En dit is eigenlijk wel een bijzonder exemplaar eigenlijk. Want deze versiering die dus bij Brabantia dus op op haar blikken en haar trommels zaten. Ja. Daarvan was ook een gelijke serie van BK op de pannen. En dat is eigenlijk wel heel bijzonder, want je moet dus wel zorgen, dit is dus geverfd, maar op de pan is emaille, maar het moet natuurlijk wel exact dezelfde kleuren zijn, hè? Want ja, anders staat het niet. Dus dit is wel een heel bijzonder exemplaar eigenlijk. Dus dan, en is dat dan in een gedeelte van de boerderij te doen, die tentoonstelling van de jaren 70? Ja, want je had het er net over van als ik een korte spanningsboog heb, dan zou ik die boerderij ingaan. Ik heb ook wat dingen die ik kan laten zien over de boerderij. Maar bovenin de boerderij is deze tentoonstelling. En die ligt heel dicht bij het entreegebouw inderdaad. Okay. Dus dat is fijn. Dat is al op een korte afstand al heel veel te zien eigenlijk. Ja. Dus dit is een van de stijlkamers. We hebben laten ook wat zien over de muziek. We hebben wat videootjes bij elkaar verzameld van tv-programma's in die tijd. Hè. Mies Bouwhuis, Jaws. Bouwman. Bouwman. Eén van de 8, hè? Ja, precies. Maar ook films uit die tijd, Jaws en dergelijke. Ja, dat moet ik wel heel erg zeggen dat ik daar vreselijk lol op gehad. Want ik heb zelf dus die videootjes allemaal aan elkaar geplakt. En mijn man kwam 's ochtends vroeg het bed uit op de tonen van Jaws. Want ja, ik was wat vroeger dan hij. Dus dat, En dan zit ik zelf te denken, cassettebandjes. Ja. Van de cassetterecorder, hè? Dat was onze eerste muziekapparaat. Met een potlood ze erin draaien. Ja, inderdaad. Maar dat is juist het leuke. Dus
van jullie, van Melderslo, de Locht. Ja, en er zijn heel veel dingen. Wat grappig is, kijk, dit is een hele typische kamer. Hè? En als je jongeren vraagt, dan denken ze meteen hier aan. En aan die grote cirkels, die bruine cirkel met zo'n oranje en dan zo'n gele erin. Maar eigenlijk, de meeste mensen hadden gewoon hun oude kamer. En er ging een oranje hanglamp in. En eigenlijk niet heel veel meer. En er kwam dan inderdaad zo'n plaat spelen. Dus we hebben ook een kamer in die stijl ingericht. Want ik merk dat heel veel mensen juist dan roepen van... oh ja, maar zo was het bij ons vroeger thuis. Dus dat, klopt. Dus, nou, en de dia's kwamen ook in die tijd. Ja. Ja, dus de dia-avondjes. Ja. Leuk. Ja. Nicole. Ja, even kijken. Want jij hebt daar een mooi lijstje staan. Ja, ik ben eigenlijk toch wel benieuwd. Even een uitstapje maken, Annemieke, naar welke dingen kun je hier in de omgeving nou meer doen? Weet jij dat? Wat kunnen we hier in de omgeving nou meer doen aan uitstapjes? Leuke, tot de verbeelding sprekende uitstapjes. Zo Park Overloon. Je hebt ook een museum, hè? Het Limburgs Museum. Maar denk ook hier in Venray aan het museum van Vincent van Gogh. Dat is onlangs ook helemaal opgeknapt en gerenoveerd. Kasteeltuinen Arsen. Ja. Prachtig. Hè? Er was onlangs ook dat Rozenfestival. Hè? Ja, magnifiek. Dat zijn van die uitstapjes waar ook vaak de rolstoel te reserveren is en dat soort zaken. Dat zijn belangrijke dingen. En Jochemhof in Stijl. Oh ja, en het Kantmuseum, daar had ik ook zo'n foldertje van. Het Kantmuseum. En dat is ook, ja, daar moet je er wel van houden. Voor mij zou dat niet zo weggelegd zijn, maar nou ja, nee, maar mensen die dat leuk hebben. Zei, hè? Je past je aan degene met wie je op stap gaat. Hè? Dat is de bedoeling. Precies. Maar al is het maar een ijsje eten. Ja. Ik hoor vaker van gewoon met de bus of met de trein ergens naartoe. Je weet dat daar ergens een lekkere ijszaak is. Je gaat daarheen, zit daar lekker te genieten en je gaat weer terug. Die mensen hebben de dag van hun leven. Dat is al een hele uitstap. Precies. Ja. Dus het is vooral kijken van wie heb ik voor me. Dat vind ik zelf altijd het belangrijkste. En wat past. Ja. Nou, er is genoeg te doen hier in de omgeving. Oh ja, boottochtje maken. Ook leuk. Ja. In Wel heb je dat ook, hè? Daar heb je ook, ik weet even de naam niet meer, maar daar kun je ook zo rondvaart maken. Dus hoeft eigenlijk helemaal niet ver weg, hè? Voor leuke en de duofiets. Ja, daar valt in één keer van alles in natuurlijk. Ja, die wilde ik jou nog vragen. Ik zie ze wel eens fietsen, maar ik weet niet hoe dat... dan kun je bij de zorggroep huren. Je kunt niet zomaar gaan fietsen. Als jij wilt fietsen met je partner, kan dat niet zomaar. Lijkt me heel eng. En je kunt ook niet allebei sturen, denk ik. Nee, het is 1 hoofdstuurder. Dat is echt de mantelzorger of de vrijwilliger die dat doet. En daar krijg je ook les in. Dus het is niet zomaar van, nou, dat ga je even doen. He, dus het is wel heel even dat je sturing en uitleg krijgt. Ja, inderdaad. Want het is toch anders met de bocht maken zo, hè? Ja. Maar het ziet er wel heel gezellig uit, vind ik. Ja, zeker. Ja. Maar goed, dat was even dat uitstapje. Is dit voldoende voor jou? Ja, ik was benieuwd. Wat kun je hier eigenlijk... Ik zit er eigenlijk niet zo in die wereld, zeg maar. Ja. Ik ga nog met de kinderen op stap. Doen we andere dingen. Maar ik moet zeggen, dit... Ik ben er nog nooit geweest, maar het lijkt me wel heel erg leuk, ook voor kinderen. Ja. Wat heb je nog meer bij je? Nou, ik heb, en dat is meer van... dat is meer de jaren 70. De vork valt. Let op voor je voet. Ik heb de koffiemolen meegenomen. En die hoort bij een andere dia. Het leuke van dit is dat het vooral de oudere mensen aanspreekt. Maar dat het ook te hanteren is, hè? Ja. De koffiemolen. Misschien allemaal wel bekend bij jullie. Dus, ja, nou, zal ik wel vast geven dan? Alsjeblieft. Nou, je dan gewoon zo zitten, hè? Dus, de koffiemolen kwam dan hier. En dan ging je draaien. Ja. Ja, goed zo. Gemaakt heb ik nog wel. Ja. Maar dat was het. Ja, hè? Dan willen we ook even kijken of er wat uitkomt, hè? Ja. Nou, dat misschien onder dat laadje natuurlijk. Ja, dat laadje. Nou. Zit vastgeplakt. Nee. Zit koffie in. Dus het is gelukt. Oh, mooi zo. Ja.
En ik heb deze ook nog meegenomen. Dat is, eens even kijken. Dus je ziet daarachter zie je een mooie kachel staan. Ja. En daar zitten ringen in. Die kan je eruit halen. En dan kan je deze erin hangen. En dan zit de onderkant van de pot dichter bij het vuur. Dus slim. Slim hè. Ja, en koffie en thee stond gewoon een hele dag op het vuur. Dat zou wel koffie zijn geweest. Ja, dat is echt andere koffie dan wij gewend zijn om te drinken. Jeetje. Dus Dus ja, dat is een beetje wat... dit is wel heel leuk. De boerderij, die hebben we de voorkamer. Die is, het is de keuken. Maar er zit ook nog een washok bij. Er zit ook een stukje van de stallen hebben we ingericht. En natuurlijk de chique kamer. En de opkamer boven de wekvoorraad. Hè? Dus dat is wel... en dit is een pop overigens. Er loopt soms wel een dame met een mooie poffert rond, maar dit is de pop. Oké. Ja. Dus. Je gaf aan dat je dus ook een restaurant hebt. Ja. Kun je daar nou echt gebak eten en koffie, thee, dat soort zaken? Of kun je ook maaltijden eten? Want dat vind ik ook altijd wel interessant om te weten. Nou, je kan een kleine lunch krijgen. Okay. En pannenkoeken natuurlijk. En daarnaast de vlaaien en de koffie en de thee en de frisdrank kan je er ook krijgen. Maar wat we er ook serveren is bijvoorbeeld, even kijken, gebakken champignons. Want we zijn ook een champignonmuseum met een snee lochterbrood door onze eigen bakkers gebakken. Oh. Dus dat... maar je had het over een bakkershuisje, dus daar wordt ook echt in gebakken? Ja, daar wordt ook in gebakken. Bijna elke zondag zijn de bakkers er. Ja. En dat is wel heel leuk, want het is zo'n ouderwets bakhuisje. Mm-hmm. En daar stook je dus in die stenen oven, daar maak je het vuur in. En dan moet je ook zorgen, dat was afgelopen zondag niet helemaal gelukt, dat het vuur helemaal verspreid is, echt mooi over die hele vloer heen, dat die helemaal opwaart. Ja. En dan na afloop trekken ze dat eruit, dan word je ook schoon gedweld en dan gaat brood erin. Dus dat hele vuur is weg. Dus dat is wel heel erg leuk inderdaad. En daar wordt dus inderdaad in gebakken. Want en ook met kinderen. Overigens. Oh, wat leuk. Lekker. Klinkt dus zeker de moeite waard, Nicole. Maar dus ik even te denken, wat voor ambacht heb je nog meer? Want dat is natuurlijk, je hebt nou de bakker. Ja, nou ja, een van de ambachten die we er zijn. De mandenvlechter natuurlijk. Want we moeten wel de aardappels van het land ophalen. Dus we hebben een mooie stevige mand nodig. Dus ik heb een mandenvlechter. €25. Ja. Kunt hem kopen. Dan zorg ik er alleen wel voor dat je nog een nieuw handvat krijgt. Maar een mandenvlechter. Eigenlijk is bijna elke woensdag en zondag is er 's middags een smid. Nou, de bakker is er ook heel vaak. En daarnaast is het een mandenmaker komt soms. Soms is er iemand die iets over klokken vertelt. Dat gebeurt niet zo vaak, maar goed, hij is er wel. Wat heb ik nog meer? Oh, een dame die leer bewerkt. En we hebben natuurlijk spinsters. We hebben heel veel spinsters zelfs. Dus die zijn al met wat meer regelmaat zijn die er. Het zijn allemaal vrijwilligers. Het hele museum zijn vrijwilligers. Van de schoffelaar tot de directeur. Heel bijzonder. Ja, heel fijn om bij te werken. Heel fijn. Ja, ik vind dat echt heel tof. Ja, dus als we mensen nog de interesse hebben eventueel om daar aan te sluiten, het is altijd welkom. Ja, je bent hartstikke welkom. Heel erg. Ja. Dus dan, jammer dat jullie al wat hebben. ja, dat is het inderdaad. Ja. Maar even kijken, hè. Nou heb je dus zit er ook een een route om te rijden, van dat je makkelijk naar de Locht kunt rijden. Is dat duidelijk aangegeven? Dat bedoel ik eigenlijk te zeggen? Ja, als je van hier naar vanuit Venray komt, zal ik hem even uitrekenen, dan neem je de A73 is dat, hè? A73, dan neem je de afslag Melderslo, Horst-Melderslo. Ja. Dus niet de eerste afslag Horst, maar de tweede. Als je onderaan komt, dan ga je linksaf. En dan staan er bordjes de Locht. Soms zijn ze wat groter groen. En soms zijn er wat van die kleine gemeentebordjes inderdaad. Ja. Eigenlijk wijst het zich bijna vanzelf. Je gaat onderaan de snelweg naar links. En dan kom je vanzelf Melderslo door. Oké. Dus eigenlijk ook vanuit Venray makkelijk te bereiden. Ja, ik denk dat jullie binnen een kwartier er zijn eigenlijk.
Ja, ik heb er zelf, ben ik ook geweest inderdaad. Maar het heeft inderdaad een mooie charme. Ja. Zo die boerderij, maar ook inderdaad de champignons. Ja. En nou, toen waren ze nog bezig met die opbouw van die boerderij. Wat was het? De middeleeuwse boerderij. Middeleeuwse boerderij, Oh ja. daar waren ze toen Ja. nog mee bezig. Ja. Maar het is gewoon, ja, het heeft wat. Het Ja. heeft inderdaad wat. Dus met jouw kinderen kun je daar zeker naartoe. Maar dus ook voor mensen met dementie. Want dat, ja, weet je, dingen komen weer tot leven vaak. Ja. Komt Ja. herkenning, denk Ja, ik. een stuk herkenning. precies. Absoluut, absoluut. Ja. Even een vraag, heb je nog andere dia's die je ons Ja. wilt tonen? Zal ik hier ook nog wat over Oh ja, vertellen? ja, Even zeker. zonder dat ik mijn glas Ja, water ja. omgooi. Die is voor mij, hè? Ja, die is voor jou. Ja, dus ook, hè. De Weet iemand aspergestekers. dit? Ik vraag het gewoon. Asperges steken, ja. Ja. Ik heb een houten bak bij me, want dit is die mijn collega daar heeft. Dat is de moderne versie met het mes. En ik heb mij laten vertellen dat je die asperge, dat wist ik niet. Ik kom ook niet van hier, dat hoor je natuurlijk wel. Maar die asperges, als die heel even al boven de grond komen, dan verkleuren ze. En dat doet helemaal niets met smaak, maar dat gaat echt met €1 bij wijze van spreken per 10 minuten gaat de prijs omlaag. Dat is echt, ja, dat is heel schokkend is dat. En het zegt niks van de smaak, dat vind ik ook nog zo spannend. Maar als de grond dus breekt, dan haal je ongeveer een handbreed de grond weg. Ongeveer, ja, een diepte zo een hand. Dan steek je dat mes erin. Ongeveer tot deze diepte. En dan moet je hem in 1 keertje doorsteken. Want die asperges zitten heel dicht bij elkaar. Je wil natuurlijk niet iets beschadigen. Ja. En dan wip je hem omhoog. En op zo'n manier dan leg je natuurlijk je asperges neem je mee. En dan leggen ze eigenlijk een tijdje in het water. Zodat hij zich helemaal vol kan zuigen met vocht. Ja. En dat doen we ook vooral dat de groei dan stopt. Okay. En dat hij ook niet gaat verkleuren. Dus want het is de temperatuur in zo'n bed is natuurlijk anders dan de buitentemperatuur. Ja. Dus vandaar dat we ook dat even moeten stoppen. En ook hem even moeten laten wennen aan dat hij niet meer in de grond zit. Ja. Dus dan, en die asperges, want het is wel leuk. Ik heb er nog eentje bij. Oh, dat is die klok. Dat is de klok. En, die kun je kopen, die asperges. Die kan je kopen hier inderdaad. Dit is mijn collega André Vollenberg. En dat is een van de 2 veilingmeesters die daar asperges verkopen. Het is een historische klok. Hij komt uit de veiling van Venlo. Oh, ja, kijk aan. Ja. Dus, leuk. Ja. Nou, Annemieke, in korte tijd heb je ons al zeker helemaal meegenomen in de locht, zullen we maar zeggen. Hè? Ja. Dus het is een openluchtmuseum. Het is toegankelijk voor de oudere kinderen, gezinnen. Ja. Hè? Ja. Het is in ieder geval veel te zien en te beleven voor ieder. Ja, zeker. En eigenlijk het enige wat ik nog toe zou willen voegen, als je van muziek houdt, kom dan op zondag. Want we hebben op zondag altijd, zondagmiddag hebben we muziek. En dan is dat een bepaalde tijd? Ja, dat is meestal vanaf 1:30 tot 4 is dat inderdaad. 1:30 tot 4. Ja, nou mooi. Ja. Nou, geweldig, Annemieke. Alsjeblieft. Kijkend naar de tijd dat we aan het einde van deze avond zijn gekomen. Ja. Hè? Nou, rest ons jou in ieder geval heel hartelijk te danken. En nou, straks krijg je het bloemetje. Dat is goed. Komt dan helemaal kan ik goed. nog wat vragen beantwoorden als we die hebben. Ja, nee, dat is zeker. Ja. Wat ik nog heel even wil aanhalen is van dat wij 11 juli hebben wij wederom het Alzheimer Café. En dan hebben we een muziekprogramma van Hedder. En dat is zo'n trio uit De Hei. Dat is echt heel leuk. En die spelen allerlei muziek. Het is gewoon een gezellige, ontspannen avond waarin ieder welkom is. Dus bij deze willen we jullie graag uitnodigen. En daarlangs wil ik toch ook nog heel eventjes gebruik maken van om mensen te attenderen in de thuissituatie over de dementiemonitor. Dat is zeg maar om de regering op de hoogte te stellen van wat is nou belangrijk voor de mantelzorger en voor de persoon met dementie in de thuissituatie. En tot en met 30 juni kunnen we daar gebruik van maken om dat kenbaar te maken. Dementiemonitor.nl. Ben ik nog wat vergeten, Nicole? Ja, ik denk dat het zeker in het kader van uitstapjes maken toch nog een keer goed is om te vertellen dat de danssalon elke derde donderdag van de maand is. Ja. Dus daar kunt u terecht vanaf 2 uur
Lekker dansen samen. De kosten zijn €5 per persoon. En de mantelzorger heeft vrij entree. Ook weer een leuk uitstapje, denk ik, om te doen. Ja, en dan heb ik toch nog een ding. Oh ja. De kaartjes. Ja. Wij hebben kaartjes voor mijn naaste heeft dementie. Dank u voor uw begrip. Vaak voel je je bezwaard om heel de tijd dat aan te halen. Maar zo'n kaartje hoef je dan maar te laten zien. En dan weet de ander meteen van, oké, dat is er dus aan de hand. We hebben ook een kaartje voor de persoon met dementie. Ik heb dementie. Graag uw begrip. Het zijn van die kleine dingen waar je wat aan kunt hebben. Hoef je niet veel woorden voor vuil te maken. Maar waar je een ander al mee kunt helpen. Daar komt het op neer. Ja, dat was voor mij de afsluiting. Ja. Dus beste mensen, wij met z'n tweeën en met Annemieke willen u heel hartelijk danken voor het kijken naar deze uitzending. En graag tot 11 juli. Dag.